Het afdammen en weer zoet maken van de Oosterschelde is volgens experts een utopie. Ik denk dat echt verzoeten van de Oosterschelde dat niet realistisch is. Er zit zout, zuurstofloos water in die bodem. Krijg je met een beetje storm, mix dat water weer en dan heb je weer brakwater. Dus echt een oplossing voor het zoetwaterprobleem geeft het niet. En verder in deze Zeeland nu. Zeeland heeft fors meer inwoners nodig. En hier worden al 125 jaar lang cadeaus ingepakt. Goedenavond. De Oosterschelde afsluiten met een dam en het water zoet maken is geen oplossing voor het zoetwatertekort in Zuidwest-Nederland. Het water kan namelijk helemaal niet zoet worden, hoogstens brak. Dat zeggen deskundigen van het NIOS en het Nationaal Park Oosterschelde. Eind vorig jaar leidde de discussie over het zoetmaken van de Oosterschelde weer op. Maar volgens de deskundigen is het een oud plan dat bijna niemand serieus neemt. De waterkwaliteit gaat eigenlijk niet alleen in Oosterschelde, maar in alle Zeeuwse wateren langzaamaan achteruit. En dat heeft waarschijnlijk te maken met de belasting met nutriënten, de zuurstofloosheid die in sommige bekkens optreedt. En ook in de Oosterschelde merken we dat het gewoon de hogere temperaturen, lage verversing van het water, dat de waterkwaliteit aan het achteruitgaan is. Er wordt hard nagedacht over de Oosterschelde. Door de openstaande stormvloedkering stroomt zoutwater in en uit de zeearm. Maar veel minder dan vroeger, toen de kering en het eiland Neeltje Jans er nog niet waren. En dat moet anders. Ja, in het ambitiedocument dat vastgesteld is door het algemeen bestuur van de Oosterschelde staat dat hoe de toekomst er ook uit gaat zien. Wij streven naar meer dynamiek in de Oosterschelde, zodat al die herstelmaatregelen die nu plaatsvinden niet meer nodig zijn. Eind vorig jaar ontstond er flinke politieke opschudding in Zeeland over de Oosterschelde. Gedeputeerde Arno Vaal gaf aan open te staan om voor de lange termijn na te denken over een totale afsluiting en een verzoeting van de Oosterschelde. Ik sta er zeker voor open, want ik denk dat we nu echt wel in een tijd aangeland zijn dat er echt wel maatregelen genomen moeten worden. Ja, Arno Vaal die heeft dat gezegd. Die is ook gelijk daarna in de Statencommissie stevig onder vuur genomen, want er is eigenlijk niemand die in dat plan gelooft. Het plan om de Oosterschelde helemaal af te sluiten en zoet te maken komt van adviseur Wil Borm en ingenieur Dick Butijn, hier links en midden in beeld. Maar veel andere deskundigen zien er niets in en het druist ook in tegen bestaand beleid. De laatste decennia is alles erop gericht om de dynamiek van de Oosterschelde te behouden. En een rigoureuze afsluiting hoort daar zeker niet bij. Ik denk dat echt verzoeten van de Oosterschelde dat niet realistisch is. Dus het kan zo zijn dat je een brakke situatie krijgt, maar omdat hoe de Oosterschelde hoe die gevormd is, dat is met hele diepe stroomgeulen. Nou, die diepe stroomgeulen die doorsnijden de zoute ondergrond. Er zit zuurstofloos water in die bodem. Dus als je probeert te verzoeten, komt er altijd weer zoutwater bij. En dan krijg je met een beetje storm, mix dat water weer en dan heb je weer brakwater. Dus echt een oplossing voor het zoetwaterprobleem geeft het niet. Bovendien is in het verleden ook al geprobeerd om Zeeuwse wateren zoet te maken, maar dat is mislukt. Men heeft in de tijd toen men dacht om de deltawerken te implementeren, was een van de ideeën om meer zoet water te creëren. Toen heeft men bijvoorbeeld geprobeerd het Vissermeer te verzoeten, is niet gelukt. Men heeft nagedacht over het Grevelingenmeer verzoeten, heeft men uiteindelijk van afgezien omdat men inzag dat dat er niet ging worden. En dan nu denken dat het wel gaat lukken, ik zie niet hoe dat moet gaan gebeuren. Laten we onze tijd niet aan die oude discussie, want het is eigenlijk een herhaling van discussie Oosterschelde open, Oosterschelde dicht. Laten we onze tijd en energie en geld niet daarin stoppen. Want dat is gewoon geen serieus plan wat u betreft? Nee, wat ons betreft niet. Ziekenhuizen ADRZ in Goes en Zorgzaam in Terneuzen scharen zich achter de oproep van Nederlandse ziekenhuizen voor een vuurwerkverbod. Volgens de ziekenhuizen heeft de vuurwerktraditie een schaduwzijde die te vermijden is en blijvende impact heeft op de slachtoffers, vaak omstanders. De ziekenhuizen wijzen ook op de druk op de zorg en dat er alles aan gedaan moet worden die druk te verlagen. De automobilist die gisteravond om het leven kwam bij een ongeluk op de A58 is een 19-jarige man uit Bergen-op-Zoom. Het slachtoffer reed in de richting van zijn woonplaats toen hij bij Capelle achterop een vrachtwagen reed. In verband met de afwikkeling van het ongeval was de A58 tot middernacht afgesloten.
Oud-wethouder Paula Scholten en haar man krijgen van de gemeente Schouwen-Duiveland meer tijd om hun monumentale pand in Zierikzee in originele staat terug te brengen. Het pand is niet volgens de vergunning verbouwd. Vanwege deze affaire trad Schot vorig jaar af als wethouder van de gemeente Schouwen-Duiveland. En om het voorzieningenniveau in Zeeland op peil te houden, moet de bevolking fors zijn toegenomen tegen 2050. Dat zei waarnemend commissaris van de Koning Hugo de Jonge tijdens de nieuwjaarsreceptie van de provincie. Volgens de Jonge moeten vooral de 4 grote steden in Zeeland groeien om het doel te halen. Tijdens de receptie werd Han Polman, de voorganger van de Jonge, verrast met een koninklijke onderscheiding als dank voor zijn inzet voor Zeeland als commissaris van de Koning. En dat was niet het enige compliment dat door de provincie werd uitgedeeld vandaag. Want al de hele week deelt de provincie complimenten uit aan organisaties en instellingen die volgens de provincie goed bezig zijn. Vandaag werd het 5e en laatste compliment uitgedeeld aan de vrijwilligers van het Repair Café. Zij werden verrast door gedeputeerde Johannes de Bad. Ja, we zijn zeer verrast dat we dit compliment krijgen natuurlijk. Kinderen laten proeven aan techniek en laten zien wat techniek is. Dat maakt het heel leuk en die kinderen vinden het ook superleuk. De organisatie van de Kustmarathon waarschuwt voor oplichting. Startbewijzen voor de wandelmarathon en de hardloopwedstrijd worden te koop aangeboden door iemand die ze niet heeft. De organisatie heeft meerdere meldingen binnengekregen, ook van iemand die al betaald heeft. Wie nog een startbewijs zoekt, wordt geadviseerd goed op te letten. Op de website van de Kustmarathon staan alle deelnemers en startnummers, zodat je kan controleren of de verkoper van een startbewijs er ook daadwerkelijk een heeft. Een bijzonder ontbijt met politici en vertegenwoordigers van Zeeuwse musea vanmorgen. Ze spraken tijdens het eten over de toekomst van de musea en niet zonder reden. Over 2 weken staat die toekomst op de politieke agenda. Wij willen graag horen uit de monden van de mensen die de musea vertegenwoordigen in Zeeland, wat zij belangrijk vinden voor het nieuwe beleid voor de komende jaren. Zowel kleine als grote musea waren aanwezig. Een belangrijk onderwerp was samenwerking en hoe dit in de toekomst beter kan. Werkt u al samen met een museum? Ja, met heel veel musea. Sowieso in de week van Toezuur Capelle komen er andere musea met voertuigen. Er komt Wingse Victory, die vliegt met vliegtuigen. Dus ja, zo werken we samen. Nou, het wekt de indruk enerzijds dat er weinig aan samenwerking wordt gedaan. En dat is niet altijd heel erg aan oppervlakte, maar het wordt heel veel binnen de museumsector samengewerkt. En samenwerken is een middel. Het is geen doel. En dit zijn Karin, Martin en hun dochter Rosanne. De 4e en 5e generatie achter de toonbank van deze cadeauwinkel in Domburg. Het is ooit begonnen als smederijtje en loodgietersbedrijf. En ook een winkeltje in huishoudelijke artikelen. En zo is dat een beetje uitgebreid steeds in de loop der jaren. Zoals bij elk familiebedrijf wordt hier ook nagedacht over opvolging. Zou het iets voor dochter Rosanne zijn? Ja, dat is nog de vraag. We zien wel hoe het allemaal loopt en of ik het tegen die tijd nog steeds leuk vind. Afwachten dus. Eerst maar eens dat jubileum vieren. Mensen die kampen met een eetstoornis kunnen sinds een paar maanden terecht bij een nieuw inloophuis in Kloetingen. 2 jonge Zeeuwse vrouwen die zelf ook ervaring hebben met een eetstoornis hebben het inloophuis in september opgericht, waar bezoekers over hun ervaringen kunnen praten. Brit Bouwman en Nicky van den Hoven weten allebei hoe het is om een eetstoornis te hebben. Ze leerden elkaar kennen toen ze allebei in behandeling waren voor hun eetproblemen. Mijn eetstoornis begon rond mijn 14e, 15e, zoiets. Daar heb ik ook jarenlang behandeling voor gehad, verschillende soorten van behandeling. Maar een inloophuis waar je gewoon binnen kan stappen was er toen nog niet in Zeeland. En dat misten ze. Toen dachten we, nou ja, daar kunnen we iets aan veranderen door het zelf te gaan doen. Inmiddels werken de vrouwen allebei als ervaringsdeskundigen om andere mensen met een eetstoornis te helpen. Onder meer tijdens de wekelijkse avonden van hun inloophuis. Sommige avonden organiseren we specifieke activiteiten. Dus dan staat er al iets gepland, zoals bijvoorbeeld boksen of gericht op ademhaling, ontspanning. Maar we hebben ook gewoon reguliere avonden en die zijn eigenlijk heel open. Kletsen, een spelletje spelen of gewoon een kopje thee drinken, het mag allemaal. Dus eigenlijk tasten we dat gewoon per avond af, wat de behoefte is. Exacte cijfers zijn moeilijk te noemen, maar naar schatting zijn er zo'n 200.000 mensen in heel Nederland die kampen met een eetstoornis. En niet iedereen is gelijk klaar om in behandeling te gaan. En wie dat wel is, staat in sommige gevallen maandenlang op een wachtlijst. Ook daarom is het belangrijk om zulke laagdrempelige inloophuizen te hebben, zeggen de oprichters. Wij geven geen behandeling, wij zijn echt iets naast een behandeling of daarna of ervoor.
En wat je vooral bij ons denk ik kunt halen is dingen vanuit ervaring. Mensen vinden het fijn dat ze hier ook wel de aandacht en de hulp krijgen die ze nodig hebben, zeg maar niet dat er continu op een behandeling gefocust wordt. Dat het gewoon laagdrempelig is, dat je hier kan halen wat je wil halen en dat je niet iets moet. De bezoekers van dit inloophuis willen liever niet in beeld komen, maar een van hen wilde wel graag deze brief meegeven. Het is heel laagdrempelig. Je mag komen hoe laat je wil en het is herstelgericht. Tijdens de behandeling wordt er vaker gefocust op wat er niet goed gaat. En bij het inloophuis kijk je eigenlijk veel meer naar wat er wel goed gaat. Ik vond het best spannend om de stap te zetten om er naartoe te gaan. Maar ik ben blij dat ik het heb gedaan en ik gun anderen deze fijne plek ook. Nikki en Brit hopen dat meer mensen het inloophuis weten te vinden in de toekomst. Ook worden er binnenkort bijeenkomsten georganiseerd voor naasten. Zo, dat was wat. De zon scheen en met een zwakke zuidwestenwind werd het maximaal 5 graden. Vannacht dalen de temperaturen tot rond het vriespunt. Daardoor is er weer kans op gladheid en ook op mist. Morgen wederom flink zonnig bij maximaal 5 graden. Zondag verloopt vergelijkbaar, maar wel ietsjes kouder. Een zonnig blauw weekend dus voor de boeg. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Voor nu alvast een hele fijne avond, een goed weekend. Graag tot morgen.